Ja, het weer zit niet echt mee, maar toch, we willen wel energie oogsten uit het weer. En nou ja, ik ben hier in Huizen en ik heb even gekeken op de website van Slimme Buur. En dat is echt heel handig, kijk even mee. Vind mijn slimme buur? Nou, ga ik eventjes kijken. En de eerste beste is Daniel. En dat moet dit rijtje huizen zijn. Nou, prima raden waar ik zijn moet. Zonnepanelen, dus ik geef hem bij Daniel op bezoek. Nou, kom binnen. Dus, nou ja, dit is het huis dus wat we dus volledig hebben aangepakt. Warmtepomp? Ja, inderdaad. Ja, dat zie je dan ook gelijk. Ja, dat maar zie dat ik gelijk. Ik voel de warmte al. Je voelt de warmte inderdaad gelijk binnenkomen. Is dat het enige waar je mee verwarmt dan? Nee, we hebben airco-verwarming, dus warmtepomp. En we hebben vloerverwarming. En dat wordt verwarmd dan wel nog door een gasketel. En de gasketel heeft dan wel wat aanpassingjes dat hij laag temperatuur levert. Maar dus hebben we het huis aangepast dat hij straks toekomstklaar is voor laag temperatuur. En we hebben in de badkamer ook een aanpassing gedaan door dus een WTW toe te passen. Warmte terugwin. Oh, hier! En je ziet het bijna niet. Maar de buis die zit inderdaad in de meterkast verstopt. Hier, die is ijskoud. Die is ijskoud, ja. Op het moment dat we dus gaan douchen, dan wordt het warme water, dat gaat dan door deze buis heen. En dat komt in contact met elkaar. En dan heb je dus een warmteoverdracht. En op zolder heb ik dus de dakisolatie aangepast. En dat heb je allemaal zelf gedaan? Ja. Hoeveel ben jij gaan besparen op je energierekening? Dat is het ongeveer een kuub of 500 is het naar beneden gegaan. Dus ja. Een gemiddeld huishouden doet 2000, jij ging gelijk naar de 1500. Precies. Ik denk dat er nog wat buurtjes kunnen zijn die bij jou kunnen aankloppen op het platform. Online kijken, slimmebuur.nl. Typ je postcode in. Ik heb het zelf ook geprobeerd. En dan zie je dus iedereen in de buurt die bepaalde maatregelen gedaan heeft. En dan kun je alle informatie vinden. Nou zeker. En laat ze er ook gebruik van maken.